Wint wordt 2 keer verkeerd bekend. Hoeveel binder? 4500. Aha. En meer kan net? Nee, want dan zullen de mensen niks meer. Dus dat was schande voor u als club, maar je mag de veiligheid maar onder regels. Ja. Ga je een protte mensen teleurstellen, Marten? Ja, ik denk wel aan 2400 mensen. Maar goed, het is net doos. Dat je 5000 mensen komen en dus waarom ben je 5000 mensen? Nou ja, dat is natuurlijk heel wat op zijn dag. En iedereen is laaiend enthousiast en daar doe je het ook voor. Ajax is op volle sterkte in Boetenpost. Ik de nieuwe onwezen Lucas Theo Jansen en Dirk Boerichter binnen van de partij. Jonkentrainer Frank de Boer show een oude bekende, de nieuwe assistent Dennis Bergkamp. Had Ajax nog speciale eerste winsten deadline bij hem? Nee, net zozeer. We ook wel veiligheid. We hebben wekenlang met hun contact door een soort programma. Een draaiboek over de veiligheid. En dan maak ik een veiligheidsbureau in hier. Maar verder geen bijzonderheden. Alleen hartstikke best, lekker vriendelijk. Geweldig. Maar ze moeten wel graag een oor ingang houden. Omdat ze natuurlijk nog 4400 man op het veld had. Dus we hadden daar nu achter de box die. Maar verder is het al heel geweldig. Boetenpost doet het best in de Amsterdammers. De wedstrijd wordt uiteindelijk verlengd bij maar 4-0.